Dan komen ze bij de aula en dan zie je toch twee lijkwagens met vier kisten. Dat is een heel aparte belevenis, hoop ik nooit meer mee te maken. Het Russische persbureau Interfax meldt dat er een passagiersvliegtuig is neergestort. Erla Palm kwam 5 jaar geleden om bij de vliegramp met de MH17. Samen met haar man en 2 kinderen zat ze in het vliegtuig dat werd neergeschoten. En in de auto zei mijn zoon, pa, er is een vliegtuig neergestort. Niet wetende wat je naar boven het hoofd ging. Dat vergeet je nooit meer. Dat zijn van die belangrijke dingen. En dat je s'avonds gebeld wordt, hè, door ook familie uit Vaassen die ook contact hadden met hun. Hey, ze zaten erin. Nou, dan weet je genoeg. Henk Palm is de neef van Erla. De gebeurtenis was zwaar voor de familie. De vader van Erla die stierf 5 dagen later op dinsdag. En ik zag zondag al dat het niet goed ging. Dus ik ben dinsdagmorgen weer terug geweest. Ja, toen zag hij het al niet meer zitten. Van hem hoefde het niet meer. Wat niet meer? Dat hij nog verder leefde. Mijn broer Rob van der Linde, 58 jaar. Mijn schoonzus Erla Palm. 54 jaar. Mijn nichtje Merel van der Linde, 16 jaar. Mijn neefje Mark van der Linde, 12 jaar. We hebben ze niet meer gezien. Dat kon wel. Dat kon ik in Hilversum, kon je dat gaan doen. Dat hebben we niet gedaan. Waarom niet? Omdat ik ze in gedachten wou houden zoals ze waren. Wordt die pijn nou ook minder? Ja, het slijt. Het slijt. In feite kun je het niet accepteren, maar je moet het accepteren, want het leven gaat wel verder. Service de juli blijft altijd bijzonder. En of het nou 5 jaar geleden is, 3 jaar of misschien over 10, 15 jaar ook nog wel.